De winter kondigt zich aan, ook in Venray. En terwijl het koor zijn liederen brengt, worden de laatste cadeaus verzameld en de kerstverlichting opgehangen. Wat een prachtige tijd voor de inwoners van Venray. Benieuwd naar het verhaal van het kerstdiner in Rooi? Kom zitten, dan vertel ik het je. Lang, lang geleden, in een klein dorpje in het uiterste noorden van Noord-Limburg. Het was een redelijk arm dorp en de mensen werkten hard voor een fatsoenlijke boterham. Er waren slechts enkele mensen die in rijkdom en weelde leefden. De meesten waren arm, maar dankbaar voor hun dagelijks brood. Er woonde maar een handjevol mensen in het dorp en iedereen kende elkaar. Dat had zo zijn voordelen, maar zeker ook zijn nadelen. Je kon immers nooit iets doen zonder dat het hele dorp het wist. En dan was er nog Gerda. Gerda is, Gerda is gewoon Gerda. Eigenlijk weet niemand waar ze woont. En eigenlijk weet men zelfs haar naam niet. Maar volgens Claire zou ze Gerda heten. Het lijkt wel, hoe minder men weet, des te meer ze te vertellen hebben. Wie zou die Gerda toch zijn? En waar gaat ze iedere avond naartoe? One day walk on water.
ochtend, als Louise de kou trotseert om het linnengoed op te halen voor haar werkgeefster Lily. Pardon? Het is Lily, Amorelda, Constance, Florentine van Alchemie. Oei. Neemt u mij niet kwalijk, mevrouw? Zoals ik al zei, trotseerde Louise de kou. De grote stapel linnen wankelt heen en weer in haar armen. Ze kan amper de grond zien en ziet niet goed waar ze loopt. Vanaf een afstand wordt het allemaal gezien. En juist voor Peter kan roepen... Oh nee, dat kan toch niet waar zijn? Snikkend begint ze de stapel bijeen te rapen. Plots wordt ze door iemand benaderd. Ga weg, rare mens! Oh, gaat het een beetje? Ik help wel even mee. Nee, Jawel, je weet toch hoe je moeder over me denkt? Ik ben maar een een hofdame. goede kok, toevallig. Een beeldschone dame, toevallig. En ook nog heel mooi. Met heel veel humor, toevallig. De spanning stijgt en de kou van de winter lijkt langzaam te verdwijnen. Lily is zojuist op het plein aangekomen. Als ze Claire tegen het lijf loopt. Oh, excuus mevrouw, ik had u niet gezien. Ik denk dat jij wel meer niet ziet. Nou, toevallig zie ik wel genoeg. Vooral als de liefde opbloeit. Bas en Louise zitten in een boom. QS, als in een droom. Iets verloren misschien, of zo. Sebastiaan, hoe vaak moet ik je nou nog zeggen? Ja, wat? Dat gepeupel, dat is niks voor ons soort mensen. Wij zijn van adel. Ik? Jij bent van Ik? adel. Ik? Van adel? Ik ben niks. Ik ben schijnbaar, ben ik uw bezit. Ik ben niks meer. Adel is toch niks? Ja, dat zal pijn doen. Lily weet immers hoe het is om niet samen te zijn met de liefde van je leven. Haar man is altijd op zakenreis en Lily is dus altijd alleen met Sebastiaan in dat grote huis. Sebastiaan zal natuurlijk in de voetsporen van zijn vader treden, zoals het hoort. Lily kan niet toestaan dat hij een relatie krijgt met Louise. Want dan is Louise straks helemaal alleen als Sebastiaan uit varen gaat. Dat is toch niet eerlijk? Al voelt het ook niet eerlijk om deze prille liefde in de weg te staan. May it always comfort us to know the family tree will always grow. So we get
Verbitterd en verloren heeft Louise zich gevoeld onderweg naar huis. Hoe moet ze mevrouw nog onder ogen komen? Zou ze nog wel welkom zijn? En Bas, haar lieve Bas. Het zijn zorgelijke tijden in Rooij en dat zo vlak voor de kerst. Terwijl Louise expres een grote omweg neemt naar het huis, is Annabel wel al thuis aangekomen. Moeder, u moet horen wat ik zeg. Het is echt waar. Want weet je wat ik daar zojuist zag? Moeder, wacht even. Je weet toch dat ze dan rustig graag in allemaal zaakjes doet? Ja, dat zijn liever Sebastian en Louise. Nee, moeder. Het gaat over Gerda. Oh ja, Gerda. Ja. Weet je, die zouden ze eens al blush-up moeten doen. Iets meer flair. Oh, en dan misschien een modderbad in plaats van al die modder die ze altijd op de kleding heeft zitten. Oh, en dan misschien een mooie strik in haar haar. Ja, en als we toch bezig zijn, dan alsjeblieft de laatste Chanel nummer 5 met die lucht die ze altijd bij zich heeft. Die Emma toch. Altijd weet ze wel wat anderen zouden moeten doen. Maar deze keer kon ze er wel eens ver naast zitten. Wie luistert er nu eens naar Annabel? Want die kleine dondersteen heeft iets belangrijks ontdekt. Och jij, hou toch eens je kop. Moeder, u moet echt even horen wat ik aan het zeggen ben. Zwijg nu kind, nu moet je stil zijn. Ga nou maar naar wortels van de land halen. Daarna moet ik je boom nog met zeep wassen. Maar moeder, Gerda, het is echt belangrijk wat ik daar sowieso En nu is het genoeg geweest. Je moet er even genoeg zorgen. Kom, ga doen wat je gevraagd is. Die arme Annabel. Niemand luistert. Annabel loopt in de richting van het land. Maar dan ziet ze Gerda. Ze heeft iets vast. Maar Annabel kan niet goed zien wat het is. Annabel kijkt om naar haar moeder. Twijfelt even, maar besluit Gerda te volgen. Ze moet gewoon weten hoe het zit. En is vastbesloten om te helpen. In het dorp is iedereen druk in de weer met de voorbereidingen van de kerstdagen. De bomen zijn opgetuigd en de cadeaus in huis. De lampjes hangen en iedereen is goed gemutst. Zelfs Emma is vriendelijker
en heeft minder kritiek. Kan ik eens met je praten? Oh, ja? Hoe gaat het nou met je? Je weet wel, van toen laatst. Oh, goed hoor, dank je. Ik had gewoon een pechdag. Oh, ja, dat kan soms. Ja. Ja. Zullen we eens gaan kijken daar? Ja, dat lijkt wel cool. Ja, precies. Kom eens. Dat is een koortje. Er lijkt zich een koortje te vormen op het drukke plein. Maar Annabel is nog nergens te zien. Waar zou ze toch uithangen? Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bell ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime in jingle bells time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time, what a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, jingle around the clock. Mix and mingle in the jingling feet, that's the Jingle Bell roll. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bell ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime in jingle bells time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time, what a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, jingle around the clock. Mix and mingle in the jingling feet. That's the Jingle Bell, that's the Jingle Bell, that's the Jingle Bell rock. Oh baby, Jingle Bell rock. Die Claire. Niet alleen van de kou kun je een blauwtje lopen in rooi. Peter is duidelijk niet geïnteresseerd in de avances van Claire. Hij wacht op de ware liefde. Hij weet zeker dat ze ergens is. Langzaam komt kerstavond dichterbij. En mensen worden dan vrolijk en gul. Ze delen graag mooie momenten met elkaar. Lily besluit dan ook geheel onverwacht om iedereen uit te nodigen voor een feestmaal bij haar thuis. Zelfs Sebastian vindt dit een goed idee. En glimlacht naar Louise. Hear the voices in the winter night. Sing Noel, sing Noel. Angel voices on this glory night. And they sing Noel, Noel. Shepherds in the country hear the sound. Sing Noel, sing Noel. In the night the sun is shining down. And the angels sing Noel. Glory, sing Gloria. Oh, sing
excelsis Deo. Everybody sing Noel, Noel. Tell the story of the babe in the stable. Everybody sing Noel, Noel. Glory, glory, hear the angels sing. Through the winter night voices ring. In excelsis Gloria. Everybody now sing Noel. Children's voices greet the morning light. Sing Noel, sing Noel. Singing carols of the wondrous sight. Everybody sing Noel. Glory, sing Gloria. Oh, sing Noel, oh, sing Noel. In excelsis Gloria. Everybody now sing Noel. Glory, sing Gloria. Oh, sing Noel, oh, sing Noel. In excelsis Deo Gloria. Everybody now sing Noel. Sing Noel, sing Noel. Everybody sing Noel. En dan is het eindelijk zover. Het moment waar iedereen op heeft gewacht, het hele jaar. Kerstavond. Heerlijke avond, vol liefde en warmte. Samen de mooie momenten delen. Elkaar een wens geven en een warme glimlach. De tafel is gedekt en het huis van Lily is gevuld met gezelligheid. Achter in de hoek van de kamer kijkt Peter tevreden om zich heen. Wat heeft hij toch een geluk om hier te mogen zijn, samen met iedereen. Alleen Elisabeth is verstrooid en blijft zoekend om zich heen kijken. Ze stopt bij iedereen om wat te vragen. En dan... Annabel, kind. Waar was je? Waar was je? Ik was zo bezorgd. Ach, moeder, dat was nergens voor nodig. Wie komt daar nou binnen? Naast haar staat een prachtige verschijning. Lieve dorpsgenoten, mag ik u voorstellen aan Nathalie? Want dat blijkt haar echte naam te zijn. Hoe is het mogelijk dat deze vrouw elke dag bij die boom zat te huilen? Hoe kan dat? Nou, ziet u, ik was verloren, een schim, onzichtbaar. Enkele jaren geleden ben ik bruut overvallen en ze hebben me alles afgenomen. Maar ze schonken me een kind. En ze was alles wat ik nog had, mijn hele wereld. Tot die ene kerstnacht. Ze was zo koud. En mijn lichaam kon er niet meer verwarmen. En haar tere hartje stopte. Net als mijn leven. En het licht verdween uit mijn hart. En ik raakte verdwaald in een doolhof van duisternis en pijn. Totdat Annabel verscheen. En ze vertelde verhalen over het kerstkindje en dat bracht me hoop en licht terug in mijn leven. En ze leerde me de waarde van het samen zijn weer. En ik denk dat je heel eenzaam en alleen moet zijn geweest om de waarde van gezelschap weer te kunnen voelen. Kom aan mensen, laten wij drinken op de waarde van gezelschap. Welkom, kom aan mijn tafel. Feliz Navidad, Feliz Navidad.
Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. There's lots of presents to make you happy. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. There's lots of presents to make you happy. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. From my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. There's lots of presents to make you happy. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Ja, het is goed om je te realiseren wat je hebt en hoe fragiel dingen kunnen zijn. Soms moet je eerst honger kennen om een voldaan gevoel te hebben. Moet je ongelukkig zijn geweest om geluk te voelen. En weet, na donker komt licht. Na de nacht komt de dag. Na verdriet komt de vreugde. En na eenzaamheid, mooi hè? Fijne kerst allemaal. Christmas is coming and the goose is getting fat. Hey, put a penny in the old man's hat. Light up the fire, the wind is blowing cold. Santa Claus is getting old. Oh, mommy dear, on Christmas Day, again I must complain. I wonder, is it Santa Claus who makes mistakes again? You see this little Jenny Brown, she's got so many things. Dolls and sweets and teddy bears and clothes and golden rings. Christmas is coming and the goose is getting fat. Hey, put a penny in the old man's hat. Light up the fire, the wind is blowing cold. Santa Claus is getting old. Oh, mommy Jenny has too much, and still it's not enough. But little Peter down the road got none of all the stuff. He's cold and hungry, can't you see? There's hole in both his shoes. No toys for him and clothes and sweets and no Christmas foods. Christmas is coming and the goose is getting fat. Hey, put a penny in the old man's hat. Light up the fire, the
old man's hat. Light up the fire, the wind is blowing cold. Santa Claus is getting old. Christmas is coming and the goose is getting fat. Hey, put a penny in the old man's hat. Light up the fire, the wind is blowing cold.